Het is na ruim 30 jaar dat er weer cursisten zijn afgeleverd van de tuchtrechterscursus. 13 cursisten hebben vanmorgen hun certificaat in ontvangst mogen nemen van het Instituut voor Defensieopleiding IDO. De laatste tuchtrechterscursus was van de jaren 90, herinnerde kolonel Justus Hiwaki, commandant van het IDO, de aanwezigen. Tijdens de cursus hebben de geslaagden vaardigheden opgedaan om het werk op een structurele manier uit te voeren, meent Hiwaki. In de afgelopen decennia werd er in de praktijk aangeleerd hoe het tuchtproces toe te passen en cases te behandelen. Maar dat zorgde ervoor dat de ieder naar eigen inzicht handelde. Maar dat is om te weten, psychologie gedaan, dat is om te weten van hoe vertaal ik gedragingen van mensen? Hoe ga ik om met gedragingen van mensen? En dat allemaal is geïntegreerd in de cursus om dan die bijscholing op een hoogwaardig niveau te brengen. Cursisten hebben zich goed van hun taak gekweten. En dat kon ik destilleren uit de gesprekken die ik had met docenten. Legerbevelhebber Werner Kuassen gaf aan dat de krijgstucht er is om de regelmaat, orde, normen en waarden binnen de legerorganisatie te behouden. De krijgstucht is een serie regels waaraan iedere militair zich moet houden. Sherif Abdurrahman, directeur van Defensie, hoopt dat de geslaagden, zoals vaker voorkomt binnen de ambtenarij, niet met hamer en beitel hoeven te werken na deze mijlpaal. Wat met de opgedane kennis? Gebruik het. Er zijn heel wat voorbeelden aangehaald, hoe te gebruiken, wat te gebruiken. Alles is eigenlijk al gezegd geweest. En eigenlijk het belangrijkste is, het Nationaal Leger staat symbool, universeel, niet alleen maar in Suriname, over deze hele planeet voor discipline. Het woordje is gevallen. Alleen het vervelende vind ik wel, en ik heb het dan over ons mooiste land van de wereld, dat we in Suriname graag durven te werken met een beetje. Indien deze militair deze regels overtreedt, hangen correctie of opvoedende maatregelen boven het hoofd. Het ligt dus ook geheel aan het individu om te bepalen als hij of zij kan werken met deze regels. Het is aan het individu gelegen om te bepalen of hij of zij dan ook binnen deze organisatie blijft. Blijf je binnen deze organisatie, dan dien je te houden aan de regels. Punt. In totaal hebben 18 cursisten de tuchtrechterscursus gevolgd, die 2 maanden heeft geduurd en waarvan de eerste 13 hun certificaat kregen vandaag. Met deze cursus is het de bedoeling dat het Nationaal Leger standaardisatie krijgt.